pijlsterker wat nou aankomt. Ja, nog een krupje. Wacht. Ik ga aan die kant van. Hij komt vlak. Ja, hij is schön weg, daar kan hij van mij ook rijden. Wat draai je? Kom hier weer. Hij rijdt mijn aas wat ik uitgezet heb. Zie je? Ik heb aas uitgezet uit dooie rijkom. Dat is die blauwe. Hou hem nog een keer wees. Man, ik weet niet. Hij rijdt uit aas. Hij is daar bij jou. Dus ik kom omgekomen. Ja. Kijk, als stop, hè.